aflevering van Dave in Brazilië. Vandaag wil ik het hebben over dit voedselpakket. Dit voedselpakket heb ik niet omdat het slecht gaat of dat ik het opgehaald heb bij een of andere voedselbank of dat ik het gekregen heb van de kerk. Nee, dit voedselpakket krijg je gewoon standaard als je aan het werk bent. Dus het zit zo. Elke maand houdt mijn werkgever 5 grijs in van mijn normale maandsalaris. Je kan het zien als €5. En elke maand geeft ze dus ook nog op je normale maandsalaris geeft ze een voedselpakket mee. Nou, hoe kijk is dat? En zoals jullie al zien, het is geen klein pakket. Het is ook best wel een groot pakket en ook best wel zwaar. Ik zal zo meteen een weegschaal pakken om te wegen hoe zwaar het eigenlijk is. Maar ik vind het echt een goed systeem. Er zijn toch een aantal dingen wat ik denk wat toch beter geregeld is als in Nederland. Zoals dit voedselpakket. Ik vind dit zo'n goed idee, hè? Hoe vaak gebeurt het niet in Nederland dat mensen dan 2 weken geen salaris meer hebben en geen geld meer hebben om eten te kopen. En met dit zou je dan, ligt eraan met hoeveel mensen je in huis wonen natuurlijk. Maar stel je voor je woont alleen, dan kan ik hier echt een maand mee doen. Hè? En dit noemen ze dan, dit voedselpakket noemen ze Cesta Básica. Cesta pakket, Básica basis. Dus het is een goede basispakket met rijst en bonen en zo meteen zal ik laten zien wat er allemaal in zit. Maar ik vind het echt een top idee. Wat ook leuk om te weten is mijn maandsalaris telt in 2 keer uit. Zo de 5e en de 20e krijg ik mijn maandsalaris. Dat doen ze om bijvoorbeeld de eerste deel van de salaris, dan kan je dus je rekening betalen van het huis en dan krijg je de 20e, dan krijg je gewoon nog je salaris, zodat je zeker weet dat je altijd geld hebt aan het eind van de maand. Nou, ik vind dat ook wel een slim idee, hè? Toch? En als we het dan toch hebben over werk in Brazilië, wat ze hier ook doen, alle werknemers worden elk jaar onderzocht op verschillende soorten dingen. Dus elk jaar krijg ik een onderzoek voor prostaatkanker, of mijn gehoor goed is, of mijn ogen goed zijn, bloedonderzoeken. En ik vind dat ook wel een heel goed iets, want niet iedereen met klachten gaat naar de dokter, weet je wel. Dus ik ga even de weegschaal pakken, dan ga ik het uitstellen, ga ik het eerst wegen. Want ik zou ook niet weten hoe zwaar het is, maar het is best wel zwaar. Ik denk tussen 30 en 40 kilogram. En dan ga ik jullie laten zien wat er allemaal in zit. Wat ik ook wil zeggen, per bedrijf is natuurlijk anders. Je krijgt een ander soort pakket. Er zijn bedrijven die geven wel een betere pakketten. Bijvoorbeeld, ze geven ook geloof ik schoonmaakspullen erbij, dat heb ik er dan niet bij. En er zijn bedrijven die geven wat een minder pakket. Maar ik vind het wel een goed pakket. In het begin was het eigenlijk nog iets beter, de kwaliteit er zaten net iets betere merken in, weet je wel. Maar ik ga sowieso niet klagen, ik vind het gewoon een super pakket. En er zat ook nog 2 liter melk bij. Maar die zat op, maar dat zal ik voor je laten zien. Ja, het zat er ook bij. Maar het is toch mooi dat je dat krijgt. Nou, je krijgt niet betaald voor, maar ik vind wel, de initiatief vind ik wel heel goed. Oké, meer dan 23 kilo puur aan eten dus. Laten we nu kijken wat er nou precies in zit. Spaghetti, altijd goed. Macaroni, lekker. Wat dit precies is, ik zeg je eerlijk, ik gebruik niet alles. Ik weet ook niet precies, ik kijk niet altijd mee wat mijn vrouw klaarmaakt. Maar dit is ik weet niet wat het is. Farinha. Farinha. Je maakt er bijvoorbeeld cake van of een soort van taart. Het is een soort van deeg, laat het zo zeggen. Vis, sardientjes, wegstoppen met eten van dieren. Maar de zoon van mijn vrouw is er erg blij mee. Farinha de novo, farinha
dingen. Mais. Waar is dus ook maispoeder, hoe zeg dat goed? Maispoeder? Maismeel, sorry, maismeel. Dus ook voor kaarten, dat soort dingen. Cake en dat soort dingen. Suiker. Ook een kilo. Ja, Brazilianen zijn echt super gek op suiker. Mocht je nou in Brazilië zijn en je wil koffie drinken en je zegt tegen een beetje suiker, geloof me, een beetje suiker is al heel veel. Dus ik zal een keer een video maken over koffiezetten hier in Brazilië. Het is echt net iets anders, maar erg zoet. Oké, koekjes, altijd goed. Ik ben gek op koekjes, heerlijk. Meer suiker. Ik zei het al, ze zijn echt zoetkruis. Dit is dan een poedervorm. Dit is zout, kilo zout. En hier is het maar niet nodig. Omdat we wel veel zout in ons lichaam hebben, is zout altijd goed voor het eten. Mais. Koffie. Nee, natuurlijk moet er koffie in zitten. We zijn wel in Brazilië natuurlijk. Tomatensaus. Twee liter olie. Dat zijn allemaal dingen die je gewoon basis gebruikt. Weet je, toen heb ik gewoon een eetvraag gemaakt. Ja, meer suiker. Ik zei het al, gek op suiker. Dus ik heb al 10 kilo suiker nu. Ik kan er niet zoveel suiker bij hebben. En weet je wat dit is? Dit zijn bonen. We kennen de witte bonen en tomatensaus toch wel. Dit zijn de bonen, dit zijn gewoon, ik zal je zo meteen laten zien. Dit zijn kroe, want hier koken ze echt die bonen. Ik heb heel mijn leven eet ik al witte bonen. Ik heb het nooit gezien hoe ze uitzagen als ze kroe maken. Zo zien ze dus uit als ze kroe zijn. Grappig hè? Dit koken ze, want Brazilië is echt een rijst- en bonenland. Die eigenlijk elke dag rijst en bonen. En dit zijn dan soort bonen. Zo meteen laat ik je laten zien hoe het eruit ziet. Dus, ja, meer bonen, 2 kilo bonen. Chocolademelk mee te maken. Dat was hier een rijstland is. Hier 5 kilo rijst en nog eens 5 kilo rijst. Zo totaal 10 kilo rijst. Nou, plus die melk die al op is. Dat is toch niet slecht? Dit is dus het pakket waarvoor ik maar 5 rijst heb voor betaald. Stel je voor dat dit maar 5 euro heeft gekost. Dat is toch mooi meegenomen? Nee, dit vind ik echt een heel strak plan van Brazilië. En dit is gewoon landelijk, hè. Dit was voor en na de corona. Dit is gewoon normaal, dit is gewoon standaard. Dit zijn dus de bonen uit het pakket. Ze noemen het ook wel een feijão. En net zei ik de hele tijd, de bonen zijn cru. Maar cru betekent in Portugees rauw. Wat ik eigenlijk wou zeggen, dit zijn het zijn ook rauw. Het zijn de rauwe zaadjes van de bonenplant die ze dus koken met een snelkookpan en water en wat kruiden. En dan krijg je dit. Grappig hè? Heel mijn leven eet ik al bonen en nooit geweten dat het er zo uitzagen. Bij ons komen ze natuurlijk allemaal kant-en-klaar in de winkel, maar hier koken ze dus echt de bonen. Het is natuurlijk veel natuurlijker. Dit is trouwens Janka. Zij is vernoemd naar mijn moeder.
Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is de vakantiedagen. Weet je hoeveel vakantiedagen je hier hebt? Je hebt hier geen 3 weken, maar gewoon 30 dagen. 30 vakantiedagen per jaar. Hoe lekker is dat? En als er bijvoorbeeld een nationale feestdag is, die valt altijd op een vrijdag. Ze verschuiven die gewoon door. Valt hij op een donderdag, schuiven door naar vrijdag. Valt hij op een dinsdag, schuiven door naar vrijdag. Zodat je altijd 3 dagen of meer en 1 stuk door thuis kan zitten blijven. Ja, dat doen die Brazilianen toch wel goed. Hè? En als je langer dan 5 jaar geregistreerd werkt, krijg je elk jaar een extra maandsalaris. Ze hebben hier een programma gecreëerd, genaamd de PIS. Programma de Integração Social, zodat alle werknemers in de particuliere sector beloond worden. Je krijgt gewoon meer voordeel als je werkt. Natuurlijk heb je sowieso voordeel als je werkt, maar je krijgt een extra voordeel. Ze ondersteunen gewoon echt alle werknemers door een beloningssysteem te creëren, zeg maar. En, dat is door de staat gecreëerd in 1970 en dat is ook niet verkeerd. En als we dan toch hebben over een beloningssysteem, op mijn werk hadden ze ook een beloningssysteem. Dat was gewoon, als je gewoon elke dag op tijd inklopt en uitklopt, dan krijg je eind van de maand een café speciaal. Een speciale koffie. Dus dat is gewoon koffie met allemaal lekkernij-dingen, weet je wel. Beschuit, een taart en cake. En deze ook nog een verloningssysteem. Kreeg je een nummertje en dan kon je prijzen, zo'n pannetje, een thermoskan, of kreeg een bonnetje om bij een restaurant gaan eten. En dat was ook heel leuk, maar jammer genoeg is dat niet meer. Ja, dat is na de corona is dat niet meer teruggekomen. Maar dat was ook echt heel leuk. En ik weet natuurlijk niet of ze het in het noorden of in het zuiden of ze dat ook doen. Hè. Ik praat gewoon puur uit mijn ervaring. Hoe mijn ervaring hier is om te gaan werken. En deze voordelen, die heb ik of die had ik. En ja, dat was wel heel goed. Dus dit was mijn video. Ik vind dit eigenlijk een heel goed idee. Dat moet ze eigenlijk ook in Nederland doen. Of over heel de wereld. Want iedereen moet eten toch. En de prijs stijgt de pan uit, is echt duur. Ook hier in Brazilië. Dit helpt enorm. Ik betaal maar een klein bedrag en ik krijg er zoveel meer van terug. Ja, echt super. Bedankt voor het kijken. Ik wens je allemaal een fijne dag en tot de volgende keer. Doei!